Zeil am Maße verifieren. Wir gewähnt der Woche, wo Heilige Rivnitzer, auf Weg zurück, wir geben nach Hitch Ayid, das auch sind am modernen Ayid, ich trage dann, sie haben wie fuhrt. Weet me, you speak Hebrew, hat er kennst kein Englisch gemacht, Jiddisch kennen, Englisch ja ein bisschen. Man geworden neugierig gesagt, dass man der nicht ohne Boot, dann ging am großen Kapel, da sind wir ja, das schon mit also ehrlicher da sind. Ben eigenlijk, ik kom van het Israël, het special kijken, even was de maand, maar ik heb gevraagd wie hij woont. Hij woont in Philadelphia. Dus ik heb een special kijken, even doet hij komt jede woche, ze voeren, gemoefd van het Israël kan. Is Taimen, zijn eltern zijn Taimen. So dat haben sie gewinnt Taimen, er geboren in Taimen, en is geboren in Israël. Woont in Philadelphia. Komt jede woche in Philadelphia. Ze zien van Heilige Rivnitzer. Schön, wie warte das so in Philadelphia Showtime, das mit 2 Schuhe von Philadelphia, kein Mons ist 2 Schuhe, macht jede Woche einen Weg, zet doch größte Yeshiyas, und frage ich ihn hier, zahl mir etwas, das Appeli, Maschi, so ich zahl mir etwas, dann muss etwas, so auf schlechte Zeilen, man sieht, ich kann sagen, ich wusste, das hat Yeshiyas, Hakol, das wir alle in Yeshiyas zitten, wegen zahl mir etwas, zeg wie hij begon. Wie hij begon, hoe met er zich al eenmaal zou zijn. Wie lang werd in de kaart, doet 2 minuten. Dat stikken we aan de gegend van ons. Dus ik ga zeil maar aan maas, eenmaal. Zeil aan maas gaat een half uur terug. Hoe is het koud? Hoe is het koud? Ik ben zo gesteld. Als de maas begon, die hebben mij gegeven te zeggen maas. Aber echt, dat we van aan maas, de hoe is het kop overstellen. Zoekt man also, meine Schwester, halb Jahr zurück, hat meine Schwester gedacht durchgehen, ein Lebertransplant. Nicht gedacht durchgehen, ist durchgehen, ein Lebertransplant. Da war ein Leber. Sie sagen, ich werde davon ein Lebertransplant. Meine Schwester ist 65 Jahre alt, kijkt aus bei ja, bei Chamisch, kijkt aus bei 50, 55, ich habe 60 Jahre, 60, ich bin en mijn Schwester is 65 Jahre alt. En die dacht op een Leber. En we zijn al lang gered, we bekomen een Leber. Ik heb me 5 Jahre. Vooral als ze 80 Jahre leben, hebben ze van jüngere mensen. Also is het, gaat het me en we kunnen door 5 Jahre te wachten op een Leber. Wie treft een Leber? Mijn Schwesters Tochter heeft zich moeten nemen. Ze hebben last weggeschnapt een halve Leber. De halve Leber ze weggegeven van de mama. En hoe ze gezegd had niet gehabt. So ihr Bari hat sich nicht geworden, dass sie das hat nicht gehabt, man gedacht nehmen an sehr gut nicht wert gewesen. Tochter jetzt muss er nebst, das hat nicht gehabt. Man darf von einem Leben, ich bin so jede Woche mal Rivenser, wenn du beim Rivenser. Ich kohle mal Sugar, Maschla Mazal fragen, was macht man das heißt mal, hat mir nicht. Wo ist sich mit der Schwester? Sucht es bitte, oi bis eine halbe Schuh, toi gut die Schuh, sagt er mir. Oi bis een halbe schoen is doe kan leven die over, zo in de teuren. Had nog een halbe schoen te zien. Oi bis du macht zich er aan leven. En dus dat ik me dan weer maar weer gewoon met spallen te zijn. Heilige Reb, mijn Schwester ligt zich bij Chaim, de moven zeggen. Dat leven. En zo, dan heb ik een halbe schoen met spallen. Nog een halbe schoen kocht, maar zo wist het, zegt ze, doe aan leven. Dan getroffen aan leven. En kijk nog, als een mens drijft, kijk toch, een mens drijft, daarvoor kijk naar een venster. Hij wil kijken weg, ik heb nog gaan kijken gewoon. Hij zegt, ik tante zo. Maar het gaat voor me dit. Een mens van 65 jaar kan wachten 5 jaar op een leven. 5 jaar kan wachten op een leven. Dat is door een lange lijst, dat is 1000 mensen wachten. Ik heb met jongere mensen anders. Mensen op de rij. Dus tijd met spallen, zoek nog bij de halve show. Of ze zoeken een leven, met spallen doen bij de halve show. Je gaat een leven. Het wijst er een nest, dat is ook. Het wijst er een nest, dat is.